Hoe verliep de slag om Woerden? Zij vertellen het allemaal in een speciale aflevering van het Waterliniejournaal. Het is het jaar 1672, in de volksmond ook wel het rampjaar genoemd. En met goede reden, want het Franse leger valt ons land binnen. We staan hier in Woerden, een van de plekken waar het Franse leger de bezetting uitvoert. Vlakbij is het hoofdkwartier van prins Willem III. En vandaag gaan we het verhaal ontdekken van de slag om Woerden. Hoewel de 17e eeuw bij veel mensen bekend staat als de Gouden Eeuw, was het rampjaar 1672 een van de dieptepunten in onze geschiedenis. In dat jaar breekt de Hollandse Oorlog uit en worden we aangevallen door zowel Engeland, Frankrijk als de bisdommen Münster en Keulen. Volgens een Hollands gezegde uit die tijd was het volk redeloos, de regering radeloos en het land reddeloos. Franse legers trekken ons land binnen en verslaan het leger van de Nederlandse Republiek bij de rivier de Rijn. Grote stukken land worden bezet, waaronder de stad Utrecht. De leider van ons land, Johan de Witt, moet aftreden. Maar dat is niet het enige. Op 20 augustus 1672 worden hij en zijn broer Cornelis op gruwelijke wijze op straat vermoord door een woedende menigte en werden hun lichamen verminkt en zelfs deels opgegeten. Het volk was echt redeloos. De leiding van het land viel in handen van de prins van Oranje, Willem III. Hij werd opperbevelhebber van leger en vloot en kreeg daarmee de titel van stadhouder. Hij was vast van plan om de Fransen tegen te houden en uit het land te verjagen. Nederland maakte gebruik van zogenaamde waterlinies. Stukken land die onder water gezet konden worden om een vijand zo te stoppen. Willem III verzamelt een leger en gaat op weg om de Fransen te confronteren. Hij kiest de bezette stad Woerden uit. Willem III stelt een plan op. Om een aanval te ondernemen op Woerden trok Willem III eerst troepen samen vlakbij Muiden. Dit was een zogenaamde demonstratie. Een poging om een leger er groter en bedreigender uit te laten zien dan het in werkelijkheid was. Dit lukte. Op hetzelfde moment werd er ook gedemonstreerd op de zuidflank bij Vianen. Dit is een demonstratie ten einde de troepen in Utrecht te verzwakken. Dit is een demonstratie ten einde de troepen te verzwakken. De dit aandacht zijn, af te leiden. Dit zijn afleidingen. Ja. Het echte verhaal is echte hier verhaal te doen. Is daar. Willem had ongeveer 6000 man ter beschikking, waaronder een grote groep mariniers. De mariniers waren een nieuw onderdeel van het leger en stonden bekend als gevreesde vechters. Het plan was om de stad van twee kanten te belegeren. Willem III zou zelf een deel van het leger aanvoeren. Samen met generaal Willem Adriaan van Horne zou hij de stad innemen. Generaal Frederik van Nassau-Zuilenstein kreeg met 1600 man de opdracht om bij de Groepenbrug ten noorden van Woerden een verschansing aan te leggen om te voorkomen dat de Fransen een tegenaanval zouden doen vanuit Utrecht. Het plan van Willem draaide om verrassing. In de nacht van 10 op 11 oktober 1672 zou de aanval beginnen met een bestorming van de stadspoort. We staan hier op de plek waar eerst de stadspoort van Woerden stond. Die is al lang geleden verdwenen, maar het is ook de plek waar het Staatse leger de eerste poging deed om de stad in te nemen. Soldaten bestormden hier Woerden. De actie mislukte helaas. De stadspoort zal net open gegaan zijn om het volk in en uit te laten gaan. Dat is de mogelijkheid om dan stormende hand de stad in te kunnen wandelen. Echter, het Franse leger was een beroepsleger, waren niet onder de indruk, deden een uitval en dreven het Staatse leger weer terug. Ondertussen staken ze de houten gebouwen net buiten de stadspoort in de brand om een goed schootsveld te hebben. Hoewel het falen van de bestorming een tegenvaller was, gaf Willem nog niet op. Maar de Fransen wisten nu van zijn bedoelingen en waarschuwden meteen de Franse generaal,
30 kilometer verderop in Utrecht. In de vroege ochtend ontstaken de Fransen bovenop de kerktoren een signaalvuur. Een hele oude manier om te communiceren op langere afstand. Maar die had een bijeffect. Want de vonkenregen zorgde voor ontbranding van de houten gebouwen en er ontstond een uitslaande brand hier in de binnenstad. Maar ook door het aansteken van het signaalvuur kon het Franse garnizoen in Utrecht onmiddellijk worden gewaarschuwd. Deze ondernamen voortvarende actie en vertrokken onmiddellijk uit Utrecht om Woerden te kunnen ontzetten. Het Staatse leger dat hier het beleg voerde, had daardoor minder tijd om de stad te veroveren. De Franse generaal, de hertog van Luxemburg, had nog nooit een veldslag verloren en was een van Frankrijk's beste generaals. Hij reageerde snel. Willem had nu nog maar beperkte tijd om de stad in te nemen. Een Frans leger ging direct op pad om Woerden te versterken of te ontzetten. Maar hoe groot dat leger was, is niet helemaal bekend. Bernard Costeres was aanwezig in de stad tijdens de slag en hij heeft een boek geschreven. Maar hij en andere schrijvers uit die tijd worden het nooit eens over hoeveel Fransen de stad precies kwamen ontzetten. Onzekerheid over de grootte van legers komt vaker voor in de geschiedenis. En daar zijn veel redenen voor. Er trokken burgers mee met de soldaten die vaak meegeteld werden. En hoeveel soldaten precies op pad gingen, werd niet altijd genoteerd. Nog een reden is dat de verliezer vaak een beetje overdrijft over de sterkte van de eenheid van de tegenstander. En dat doet de winnaar in feite ook. Met een klein leger heb ik een groot leger verslagen. Nu ligt het eraan hoe je dan inderdaad de getallen gaat interpreteren. Willem zet door. Hij laat Woerden beschieten met alle beschikbare kanonnen. En ten noorden van de stad zien de troepen van generaal van Zuylestein de Fransen al naderen. De beschietingen van de stad vinden in de nacht plaats. En in de namiddag van diezelfde dag vinden hier bij de Groepenbrug de eerste gevechten plaats. Maar het Franse leger zal hier ook meteen tegen worden gehouden. Oorlog in deze tijd is een combinatie van geweren, lange pieken en gevechten van man tegen man met allerlei steekwapens. Ook de strijders te paard, de cavalerie, spelen een grote rol. De weg was smal. Er konden niet meer dan 3 paarden zij aan zij een aanval inzetten. De Nederlandse troepen vormden een haag van lange, scherpe pieken. Als de piekeniers dan al hun pieken in de richting van de tegenstander duwen, 6 of 7 meter lang, komen die paarden daar niet doorheen. Ook als dan de musketiers dan nog op jou gaan schieten als aanvallende partij, vallen er steeds meer paarden dood op de weg, waardoor je een soort van verdediging krijgt. Dus het is heel moeilijk om op een smalle weg een eenheid te kunnen ontplooien, zodat je een goede aanval kan inzetten. Het wordt een heel nauw front en dat kun je makkelijk verdedigen. Toen die eerste aanval tegen was gehouden, bleef een deel van het Franse leger hier achter om als een soort van afleiding te zorgen voor de Staatse troepen. De rest gebruikte de weg die je daarachter ziet, achter die bomen, om een omtrekkende beweging te maken. Helemaal daarachter, via het dorp Kamerik, daarachter kwamen ze uit. En toen zaten ze achter de linies van de Staatse troepen. De Fransen komen daaruit bij de zwakke achterkant van de Nederlandse verdediging. De Franse troepen in Woerden doen een tegenaanval op 11 oktober, maar die slaan de Nederlanders af. De rest van de dag gebeurt er niet veel, maar in de nacht die volgt des te meer. Nadat ze hier werden tegengehouden, maken de Fransen die omtrekkende beweging over de polder, langs de Kamerik hier. En uiteindelijk komen ze hier dan uit. Op deze oude kaart is te zien waar ze uitkwamen, over de Kamerikse wetering. Eerst nemen ze de molen hier in, die daar lag, werd omgevochten, maar die werd ingenomen. Maar het grootste gevecht zou plaatsvinden hier, bij verdedigingswerk vlakbij de Kruipin. Midden in de nacht volgt dan het zwaarste gevecht van de belegering van Woerden. Zoals een Franse luitenant-generaal het zei, dit was het zwaarste gevecht dat ik ooit zag.
Dit gevecht is bekend komen te staan als de slag bij Kruipin. De verdedigingswerk hier, hoe zal dat eruit hebben gezien? Vrij eenvoudig. Waarschijnlijk een vierkant of een vierkant model van een dijk van opgeworpen aarde, moet ik zeggen. En aan de buitenkant een gracht. Daar kwam ook het zand vandaan om die aardewal te maken. Met een opening aan de wegkant die afgesloten werd met een Friese ruiter. Een Friese ruiter is een lange boomstam waar gaten doorgeboord zijn met scherpe staken er doorheen. Het vormt een gevaarlijk obstakel. Generaal van Zuylestein had er wel aan gedacht dat de Fransen vanuit Kamerik konden komen. Maar had geen water onder laten lopen ter verdediging omdat de boeren hier tegen bezwaar hadden gemaakt. De fout die hij, denk ik, maakte was om in noordelijke richting, richting Kamerik, geen pelotonsoldaten neer te zetten om de Fransen te observeren. De Nederlanders worden verrast door de Fransen en er breekt een felle strijd uit. De Nederlanders hebben deze slag niet gewonnen, ondanks dat ze zich goed verdedigd hebben. En ook de Nederlandse bevelvoerend officier, van Zuylestein, sneuvelt op deze plek. Het was een bloedige strijd. De Nederlanders vuurden hun kanonnen af op korte afstand en vochten daarna met pieken, degens en messen. De Franse overmacht was echter te groot. De overlevenden vluchtten naar de Groepenbrug en terug naar de andere oever van de rivier. Prins Willem III stuurde hulp. Een legertje van tussen de 500 en 600 mariniers die langs deze weg op weg moesten naar de soldaten bij het Kruipin. Maar zij zetten hun aanval niet door. Sterker nog, die mariniers die zijn weer omgekeerd. Dit waarschijnlijk naar aanleiding van een vals bericht. Een soldaat of meerdere soldaten zijn waarschijnlijk gevlucht vanuit de stelling van Van Zuylestein. Over de weg richting de Hollandse waterlinie komen de mariniers op deze weg tegen en zeiden: Zuylestein is gevallen. En zijn de mariniers weer omgekeerd en richting Willem van Oranje teruggegaan. De slag bij Kruipin werd verloren. Maar de Fransen zouden zelf ook nog een tegenslag te verwerken krijgen. Hier in Woerden zat nog steeds een Frans leger, dat belegerd werd als het ware door commandant Van Horen, die hier op deze intussen nogal veranderde brug opgesteld stond. Hij werd aangevallen van twee kanten in feite. De Fransen deden een uitval en vanuit die kant kwam het Franse leger dat commandant Van Zuylestein verslagen had. Maar het garnizoen van Woerden werd teruggeslagen door Van Horen. En de aanvallende Fransen werden teruggeslagen door de mariniers van Palm. Maar Van Horen besefte dat zijn positie niet te houden was. En uit voorzichtigheid trok hij zich terug. Daarmee is de belegering van Woerden ten einde. Hoewel Willem III de stad niet heeft veroverd, is hij toch tevreden. Voor het eerst waren de Nederlanders weer in de aanval. Het zelfvertrouwen groeide en Willem III plande al snel nieuwe acties. Dus moreel gezien hebben we gewonnen. De Fransen hebben een klap gekregen die ze later nog hebben gevoeld. Maar we hebben militair gezien de stad niet kunnen veroveren. De belegering van Woerden wordt gezien als een belangrijk moment in de Hollandse oorlog. De Nederlanders hebben laten zien dat de Fransen niet onoverwinnelijk zijn. De Fransen hadden namelijk ruim 3 keer zoveel verliezen geleden als de Nederlanders. Er was nog veel te doen. Maar de belangrijkste uitkomst was dat de Nederlanders hun zelfvertrouwen teruggevonden hadden. Na 12 oktober zou men niet meer bang zijn voor het Franse leger. Hoewel het rampjaar er nog niet op zat, was het keerpunt bereikt. We zijn aan het einde gekomen van dit speciale waterliniejournaal. De volgende keer beginnen we met een veldtocht van de Fransen over de bevroren waterlinie. We bezoeken de Weipoortse molen. En we gaan kijken wat er in dit jubileumjaar te doen is rond de waterlinie. Wilt u meer weten over de oude Hollandse waterlinie en om zijn omgeving? Wat er toen gebeurde of wat er nu nog valt te beleven? Ga naar hoofdkwartier1672.nl en meld u aan voor de nieuwsbrief of volg ons op Facebook. Of ga voor de hele oude Hollandse waterlinie naar oudehollandsewaterlinie.nl. Nou, ik zie u graag weer terug in onze waterlinie of bij het volgende waterliniejournaal.